Het is weer vreemde beetje, maar het weekend vader door. Maar Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Leuk dat je erbij bent. Noorderwien live dus met de komende 3 uur in ieder geval een heel soort gasten. We beginnen onder andere over een aantal festivals praten. Evenementen dus, die er komen. We hebben een heel soort live muziek in de studio. En ik heb twee vloggers hier. Ja. Ik denk, wat heb ik verkeerd in? Volker, heb ik hem takkelijk nu? Hoe zit het eigenlijk? Ja, echt waardeloos. Ja, hè? Hij is gewoon 12 op dezelfde datum. Ja, dat kent dan net. En dan had ik aan het hele kleren aan en we naar de ticket daar rijden. En, nee, maar maakt het niks uit. Tieken, bestaat er 80 hier of net? Nou, het korps van de teken, Solideo Gloria, dat bestaat 80 hier. En die heeft juist dat het startschot jong van uw dorpsfeest, mijn jubileumconcert. Ja, is wie uitverkocht die ook? Ja, die tent die ziet dat onder nakta vol. Dus, Siep van de ploeg erbij, Volker Hans. Ja, en Wiebe Kaspers. Ja. En natuurlijk het hele korps. Nou, en de hele teken zit gewoon in die tent. Dus ja, machtig. Goed, er was een prachtig blad meegenomen. Ja. Hij komt straks even. Dan mag we het even hoe hartelijk. Er zit een interview met die Oerien. En wie mag natuurlijk nog even vertellen wat er in de teken te doen is de komende dagen. Nou, dat is misschien wel even leuk. Ja. Zou ik heel even nog bluwen dan? Ja, blijf nog heel even? Heel even. Dan kan ik nog even naar Regina toe. Want Regina die rent je de hele dag nog met de camera om. Kan je hem bijdoen nu? Hoe kan dat nou weer? Ja, planning hè. Ja. Planning hè. Drokte. Dat is toch daar in de hand trouwens? Oh, sure. Ik heb hier even de flyer van Simmerdijs, hè, de kranten. Want aankomende week is het van 28 juni tot 1 juli Simmerdijs in Drachten. Hè? Ja. En wat wel heel leuk is, ik ben rek. Ja. Ik maak direct backstage filmen. Ja, wat leuk. Dus dat is wel heel leuk. Dat is een professionele backstage vlogger. Ja, we hebben toch nog een officieel beroep. Ja. En nog betellen krijgen. Ja, precies. Ja, daar gaan we het nog. Stuur maar een factuurtje, zeggen wij dan. Goed, ja. Best met de camera ondergang. Ja. Maar ik wil even heel kort even wat sissen. Want ik wil juist de week even bij de Oude Sluisfabriek in Drachten. En daar is een heel leuk project. Er gaat een jongen, een kunstenaar. En gaat naar boven in Huske. Er zitten zo'n dagen en de kist maar een lawaai eten bij hem brengen. Maar de kist ook plastic materiaal brengen waar de kunstprojecten van maakt. Okay. En dan is er een aantal maanden hier tot het reisbureau van de Zonderling. Okay. En dan kan mensen dan muziekje ook een project van Culturele Haatstedt. Maar hij klimt omheeg. Nou, hij zit en hij buurt er? Zondagen. Ja, had chemisch toilet. Dus die vraag van hoe doet er dat? Nou, had een chemisch toilet. Ik hoor net elke dag op een deel. Nou ja, goed. Dus, en er zitten zondagen en dan kan mensen dus komen. Die kunnen hem eten brengen. Dus hij is afhankelijk van giften. En dan maar we zien, hoe vrijgevig binnen mensen in Drachten. En hij zijn mooie verhalen en een mooi materiaal om kunstprojectjes te maken. We beginnen straks verder op praten. Simmerdijs komt direct erom. Ja, hartstikke mooi. Goed, straks al je live muziek hier vanuit de studio. Maar eerst muziek van Mark Ronson. This is that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bout that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. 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 Don't believe
Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. Mark Ronson draaien we in deze aflevering van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar we bij de eerste band, de eerste gasten eigenlijk uitkomen die duurt optreden zullen. Het begon al hier eigenlijk met een gitaar. Il Valley is het niet? Ja, klopt inderdaad. Ja. En toen was je gelijk verliefd op het instrument of op het songschrijven? Hoe is dat begonnen? Vooral liedjes schrijven. Het gitaarspelen had ik niet echt motivatie voor om goed te oefenen. En toen dacht ik van ik kan ook wel mijn eigen nummers maken. Ja. Maar je staat hier wel even stoer met een fantastisch mooie elektrische gitaar in je handen. Inmiddels met een band. Hoe lang al? Ja, hoe lang eigenlijk? Ik weet het niet eens. Nee, zo lang al? Ja, 1,5 jaar of zo, denk ik. Ja. Want je speelde eerst alleen, solo, een beetje singer-songwriter. En toen had je toch zoiets van, ik wil het een keer met anderen spelen. Ja, precies. Ja, ik vond het eigenlijk niet zoveel aan in mijn eentje. Nee. Dus ik dacht, ik wil met andere muzikanten samenwerken. Ja. En ik gebruik mijn prachtige voornaam als bandnaam ook. Ja, precies. Ja. Stel even de heren voor, als je wilt. Ik heb op de drum Strevi Bashir. En normaal speelt Bram Fink de bas, maar die zit op oerol. Dus we hebben nu een invaller, Lars Silverwood. Thank you very much. Het is een Engelsman, geloof ik? Ja, klopt inderdaad. En op gitaar Chiron Schut. Okay. Wat wordt jullie eerste nummer? Can't Find the Words. Te gek om jullie te gast te hebben. Dames en heren, live in Noorderwind, Il Valley. For answers I can't find, and every time the question arrives, how come that I can't find the words? My mind is like an open door, but my mouth's got a lock on. Open up, so afraid it hurts. My roller coaster is on a loop, moving on. Sitting on the couch now next to you. Sounds of all blues-eyed, unspoken fear. There's a wall between us, can't get through. The cracking stone is what I wish to hear. How come that I can't find the words? My mind is like an open door, but my mouth's got a lock on. I can't open up, so afraid it hurts. The roller coaster is on a loop, moving on.
Jawel, Ilveli, live in de studio hier met Sifjouwen Bizzen. En straks even meer van hun. Ik ga naast eens naar Sarah en eerst even naar Volkert, want die had een mooi blad in de hand, de Harlekijn. Dat is het blad van... Herman van Veen. Schreeuwt hij dat zelf of hoe zit het eigenlijk? Nou, hij bedenkt zelf van nou, wat vind ik leuk om te vertellen hoe het met mijn bedrijf gaat. Hij heeft natuurlijk een bedrijf, een heel artcenter, waar van alles en nog wat gebeurt. En hij dacht, hij vindt het mooi om dat in een tijdschrift te vertellen, zodat mensen gewoon lezen kennen van wat daar wel net gebeurt. Met zijn harlekijners. En dus die is erin. En ik sta erin. En op vast hier, ik pak mijn video even zitten. Volkert Wesseling, interview met een Friese theaterman. Nou, dat is dan mooi. Mooi toch? Ja, die lui in Soes die taart nou, maar dat is even wat meer van die Friesen werden. Wat hij vertelt in het stuk. Nou, dat kan mensen lezen. Ja. Een heel verhaal. Nee, gewoon hoe ik een beetje begonnen ben met spelen, met theater en wat ik ongeveer mooi maken heb. En hoe mooi ik het vind dat ik op dit moment van Herman van Veen werk je mooi. Ja, dat is niet de minste, hè? Nee, daarom. Dus ik vind het wel machtig hè, dat het dan even niet zo'n bladje stiet. Harlekijn. Goed, hoe kan mensen hier rondkomen? Ja, want dat is wel nieuwsgierig. Mensen, zeker Friesen, die moeten zich gewoon even abonneren. Ja. Want dan blijven ze mooi van Drellen en Sound van Herman van Veen en alle oren op hechten. En dat kan via een website en die stiet hier achterop. Die kan ik mooi in voorlezen. Neem maar even. www.harlekijncultuurtijdschrift.com. En oors mailen ze mij maar even. Goed jongen, doe ik eens weer naar de Tiger? Ja, wij het dwarsfeest. Dus daar mag je bij wezen. Dat is 1 keer in het trein hier. Wat komt er jong en mooi, wist dat? Dat er zit een feesttent. Ja, nee. Er komt een band. Ik mag nog wat... Vast een coverband. Nee, ik mag nog presenteren. Nee. Ja, Joen. Is het haast vergeten? Ja, haast al. Nee, Joen is de beurt onder Tixtes en dan Bonte Joen. Dus hartstikke leuk. Mensen moeten gewoon even heen. En dan hebben we Hollandse avond. En Monte Joen. Nou jongen, dan giet de dag er daarop. Want? Dan bloedt er niks meer van de tegenhoer. Want dan komt fragment. Hartstikke mooi. Ja, dus net staan maar naar de teken. Zoekt hij naar je weekend? Ja, dan maak ik even niet naar agenda shit. Dat weet ik net wel. Volker, dankjewel. Hij beste, hè? Harlekijn, dames en heren. Ik liet me even zien voor de mensen die dit volgen via beeld. Het blad is dus te bestellen en daar zit dus een mooi interview in mee. Dus een grote steun en toeverlaat. Volkert, succes in de Tiger, jongen. Ja, dankjewel. Met de volle soep, hè? Nee, ik hou me rustig. Goed zo hoort hij, jongen. Volkert, en van Volkert ging ik dus naar Sarah. Hier is al even een heel onkondige. Sarah Seuterman. Seuterman, ja. Seuterman. Wie heb je meegenomen? Ik heb Bart de Vries meegenomen. Ja. En eigenlijk zou ik hier met nog een Rob Vlaar staan. Ja. Want wij zijn Sarah en de mannen. Maar vandaag is het dus Sarah en de man. Want er ligt iemand ziek op bed. Ja, keiziek. Ai. Ja, echt heel grieperig, zielig. Echt helemaal... Kruipend, echt, ja. Straks doen we het hele verhaal nog wel even. Maar je bent een beetje geland in Friesland, mag ik het zo zeggen? Ja, mag je zeker zeggen. Ja. Ik heb vrij lang in Amsterdam gewoond? Ja, 10 jaar Friesland geboren en toen heel lang in Amsterdam gewoond. En nu een jaartje weer terug. Ja. En dat bevalt heel goed. Werk, de liefde, combinatie? Nee, mezelf en land en weg uit drukte en stad. Je bent actrice, je zingt, je bent heel creatief bezig. Ik zei, kom langs, doe je ding. Ga straks wel even praten wat je ambities zijn en waarom Friesland en rust en platteland, allemaal dat soort dingen. Welk nummer ga je mee beginnen? Nog een keertje. Live in Noorderwien. Oh, als ik jou zie in je onderbroek, dan denk ik, doe me nog een keertje. Nog een keertje lijkt me goed. Anders ga je met me praten en ik weet niet hoe dat moet. Oh, doe me nog een keertje lijkt me goed. Dub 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 been down down. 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 Dub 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 been down. Dub dub dee dub dub. Dat kan vast.
licht. Want anders val je straks in slaap en dan slip je ook nog dicht. Dan was dit de laatste keer dat jij je kunstje hebt verricht. Zou toch zonde zijn, hè? En als ik jou zie, hoe jij naakt door de kamer fluit, dan denk ik, neem je nog één keertje voluit. Zo'n woest wild tussendoortje met dat lekkere geluid. Oh, nog een keertje, daarna trap ik je eruit. Ja, fantastisch. Sarah Seuterman, zeg ik het zo goed? Seuterman is het? Ja. We praten straks met haar, want ze is een beetje land in Friesland weer. Tietje Vlien hier trouwens ook wel een bijzonder verhaal. Kijk, er een fotoreclame van mij, hier Marieke Meijer. Beetje hetzelfde verhaal. In Friesland ooit creatief opgegroeid, zeg maar. Toen naar Amsterdam ging en intussen ook weer om. En diezelfde Marieke Meijer, die had komende snijtemikje in januari een soort van presentatie, een soort try-out, maar haar Us Amy project, Amy Winehouse. En dat doet ze op meer dan indrukwekkende wijze. Indrukwekkend is ook het succes eigenlijk van MEM, het paviljoen daar in de presentatie hier in Ljout. Elke week had ze een soort taalthema. Mirjam, hoi. Hoi Willem, hoi. Je had heel aardig onderin. Het is smoordruk bij vlagen. Je had hele interessante gasten. En je had deze week de eerste week ook, hè? Ja, we hadden eerste weken. Ja, dat weet ik nou ik wel, ja. Ja. En waar ik eerst even naar huis? Snijn. Dikke zucht, ja. Ja. Fantastisch volk, maar het neemt ook wat energie, heb ik Ja, het idee. absoluut. Ja, nee, het is hartstikke mooi. Ja. En ik heb Ieren en ik ga nou ook nog wat Scotten en wat Welsmen. Het is, en een Bas kan ik nog horen vliegen. Dus het is alle jong naar de pub en gezellig. Maar Gist dan ook mij of jekkers op een game met al? ik ga mij, maar ik ben wel als eerste thuis van de hele ploeg. Ja. Keurig netjes. Ja. Maar ik nog wat gebeuren nou, dus ja. Met jou doen, je was al zeist. Elke week gaan we een soort orenthema's. Je mag alle hoeken en gaten al horen. Maar je gaat nog behoorlijk lang trooik in oktober. Want onder mij snijn is het nog Iers? Ja, onder mijn snijn is het nog Iers. En snijn wordt het stakje dan oorjoen onder Sorben. Die komen uit Zuid-Duitsland en dan krijgen we weer Sorbische bands en muziek. Je bent een stuk rustiger, Hagiet. Ja, nou, ik weet het net. Maar even zien. En daarna krijgen we de Basken, dus dat werd ik weer gezellig. En zo geven we eigenlijk de hele simmer wat terug maar lietse talen in Europa. En daarna doen we de talen meer skip in de stad. Dus ja. Dat werd te gek, man. Ja. Goed, even hoe de Ieren sprutsen. Want je mag ze nog like dwarsverbonden, dat ze mij Friesen wat door. In dit geval, wat wie het dwarsverbonden? Nou, ze had juster haar Two Faces, die, nou ja, je hem wel bekend, Jos Hartenveld en Eddie Mulder. Ja, die hebben mij eentjes ontspelen in Westen. We gaan nog een Ier hoe de Vrije Dominique. En dat weer heel erg mooi. En die jongens die zijn haast vreun voor het leven nou. Dus ze zullen plan maken om naar Ierland te gaan in 2020. Want dan is Galway Europese culturele haardstad. Dus ja. Hoe legacy sprutsen. Ja, dus er komt ook nog wat uit. De komende datum, nou vreten beetje. Als dit weer helle wordt, is het snijdt hem om. Maar nou even live. De komende dagen, binnen er nog leuke dingen? Ja, van de media speelt het Dominique in het talenpaviljoen. En dan morgen Andreas is dan weer te bewonderen. En Snijn Andreas in combinatie met een Sorbische band. Okay. Kula Bula, je te zeggen. Kula Bula. Ja, die nog een klezmer en bossa nova en dat soort van dingen. Dus dat is hartstikke leuk, ja. Nou, leuk dat er een wist. Hoe maak ik hem aankondigen? Andreas de Stijk. Oh, Andreas de Stijk. Am I doing well? Hi, nice to have you on the show. Yeah, great to be here. Thanks very much. I heard you had a good time here. Yeah, it's been great. Leeuwarden, dikke dank. Yeah, great pops, great music. Yeah, great pops, great music. But the pavilion and the cultural capital events have been fantastic. Yeah, you like it? You like the idea? Yeah, when Miriam said the idea first, I didn't really see it. But since I come here and see all the languages coming together, it's been fantastic. It's been a fantastic week for Irish, Scottish. We have people here from the Basque country. When I first came here, I played with a girl called Annie, and she's from the German part of Friesland. Okay. And then on Sunday, we played with some people who come from near Bavaria. They're Sorbian. Yeah. They are the Kulabula. Yeah. And last night, we played with Dominic Mugilivrici, who is Irish also. Did you know him before this trip? No. Okay. So it's even been a fantastic experience for me to work with people from Ireland and Scotland who I didn't work with at home. Okay. To come here and work with, I worked with the poet, Afric McKay. She's from Dublin. The one I mentioned last night, Dominic Mugilivrici.
was last night a concert in the hub at the Meme near Afak, and then there was concerts every night with different people. It's been great and crazy. Hij had een te gekke week. De Welsh, Scotten, alles komt bij elkaar. Sorben. Hij had er ook om spelen. Sildrek maar spelen. Dus wat dat omlang het gaat van hem ook een wereld hier. Sterker, hij speelde dus maar Ieren together. Die er in Ierland het zien kan weer. Dus hoe mooi wordt het haar. Al hier in dat taalpaviljoen hier in de Prinsentuin. What's the first song you're gonna play? Well, because you're having a lot of Irish weather here in Leeuwarden, I bring the weather with me. Okay. So it's called the Rare Old Mountain Dew. And I sing the first bit in Gaelic, then I sing a bit in English. So I'll try it for you. Be our guest, live in Noorderwind. Thank you. Yeah. Something went wrong, but now he's working. Sorry. He's working, yeah, you got it. Go for it, man. Okay. Live in Noorderwind. Where the water flows and the grass is growing a free and easy way. Hot give me and a feather arrows to fits mid near Granuel. Come downers all from Donegal and Sligo late from True. We'll give them the slip and we'll take a sip of the rare old Mountain Dew. Skelly-ay-day-dum, dilly-ay-day-dum, dilly-ay-day-dum, day. Hilly-ay-day-dum, dilly-ay-day-dum, dilly-ay-day-dum, day. Hilly-ay-day-dum, dilly-ay-day-dum, dilly-ay-day-dum, day. Dilly-ay-day-dum, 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 day. Welkom natuurlijk bij Noorderwind Live, het muzikale dwarsfluit van Friesland. We verder beginnen met de band die speelt Ilvali. En nou, ze had eigenlijk een band op zichzelf heen formeert in ongeveer oorlel hier verlien. Komende jaar, komende maanden, veel festivals. Zijn jullie een festivalband? Of? Ja, we hebben een paar festivalletjes waar we spelen. Onder andere Taribus Kuna Festival in Drenthe. Okay. En Art Carnival. En volgende week zaterdag Rumbling Earth in Groningen. Okay. En de rest van het jaar, wat moet dat brengen? Nog plannen om dingen te doen? Ja, zoveel mogelijk optreden natuurlijk. Ja. Is dat toch ook de main goal? Zoveel mogelijk spelen? Ja, en uiteindelijk wil ik ook wel heel graag weer een nieuwe EP uitbrengen en opnemen. Wat de vorige is? Hoe lang geleden? Ja, dat was in oktober, afgelopen oktober. Ja. Dus ik ben wel weer toe aan iets nieuws, aan nieuw materiaal daarvoor. Zijn jullie bij labels bezig of doe je eigenlijk alles zelf? Nee, tot nu toe doen we gewoon alles zelf. Ja. En we hebben net toevallig een single opgenomen, die gaan we zo ook spelen. Dus dat is ook het volgende nummer. En is die officieel al uit? Moet die nog uitkomen? Nee, die komt nog uit. Ik heb nog geen datum, maar die komt nog uit. Oké, dus moet er eerst nog een plannetje omheen verzonnen worden. Ja. Okay. Hoe heet die? Scared Eyes. En die ga je straks spelen of nu? Nu ja. Live in Noorderwind!
see him walking down the street. He's a healthy looking man, but you can see what chased behind him. No matter what he ran, please take it away. Oh, take me away. Take it away. Yeah, yeah, I can't take it another day. He had to be the tough man, just do like he was told. But these cat eyes will never leave him. Those stories remain untold. Oh, can't they see what they are doing to them? Discounting the future of all those men. Oh, will this ever come to an end? This throwing of lies, so please take me away. Oh, take me away. Take me away. Yeah, yeah, I can't take it another day. Take it away. Take it away. Take me away. Take it away, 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 away. Il Valley. Straks dus nog een nummer hier in de studio. En we gaan natuurlijk toch met live muziek. Maar er komen wat leuke evenementen doen. We doen het even wat in kwart interviews. Maar de heren ben helemaal ongekleid hier. Dat kun je me even uitlezen voor de radio. De heren van Mukpop. Een t-shirtje, een jasje, Frans en Jorrit. Hoi. Ja, goeie. Je bent er echt keurig op gekleed, hè? Ja, we zijn er maar bezig. Hè? Echt een dresscode. Yes. Ja. Jorrit, hoeveel mensen rennen in dit soort mooie jasjes? Draaien. Valt aan. De jasjes hebben we moeten draaien, de draaiorganisatoren. Ja, precies, ja. De shirts krijgt iedereen. Je bent al aan het bouwen, had ik het idee, hoor, hè? Want ik zeg wat foto's van de week al op Facebook. Ja, het is hartstikke klaar. Nou, de wien een beetje del en dan kan het los. Ja. Hoe is het met de tarierings? Ja, hartstikke goed. Ja? Hartstikke goed, ja. Laatste puntjes op die, maar voor de rest eigenlijk kunnen we zo wel beginnen. Ja. Nou, en nota, er wordt heel positief op praat, hè? Dat Mukpop er weer is. Nou ja, dat hoop ik al, ja. Wat wij er wel, ja. Ja, leuk man. Spannend of net? Ja, het blijft altijd. Door is al even mij, hè? Ja, de ervaring is... Maar het ziet er goed uit, dus prima, ja. Goed jongens, we praten straks verder. We hebben een platenspeler op een bar. Daar zijn we van alles nog mee jaren. Dus ik ben heel benieuwd wat dat toen belangrijk is. Ik geef naar Sarah Seuterman. Mooi verhaal trouwens. Ik ben een tijdje vriend in Neushoorn. Ik zie mij wat meestal plan te bepraten. Zij ziet op een afstandje en eerst kreeg ik een briefje onder mijn oors. Prachtig mooi Hollands kreeg briefje. Ik dracht gewoon bellen en mailen en toen bleek Sarah te wijzen. Want Sarah zei, goh, ik barst van de ambitie. Ik wil leuke dingen gaan doen. Ja, jij had het over een Murder Ballad project. Ik denk, ja, daar wil
wil ik aan meedoen. Dus zodoende dacht ik, dat is een goed idee. Nou, en toen kwam ik hier terecht, vind ik eigenlijk ook een heel goed idee. Dus Ja, ik ook wel. helemaal top. Dat Meurenbellenperk, dat komt nog wel eens. Maar wel een mooie aanleiding om jou uit te nodigen. Even in het kort, wat voor avontuur heb jij gehad daar in Amsterdam? Want je bent aan het acteren, aan het zingen. Ja, ik heb kleinkunst gedaan in Den Bosch en nog ooit nog klassiek zang en allerlei dingen, nog acteermethodes en zo. En nou, in Amsterdam was het gewoon heel vol, heel druk en heel veel geluid. En ik had daar een woonboot, kun je nagaan. Echt een mooiste plekje Amsterdam. Dat zou ik zeggen, mooi, wel zwaar relaxed. Heel erg mooi. En toen toch dacht ik, dit is te veel. Ik moet weer terug naar dat wijdse, rustige, stille landschap. Dus toen ben ik weer naar Friesland gegaan. En hier is het gewoon wijder. En er is meer ruimte. Er is ook meer ruimte voor mij, heb ik het gevoel, als kunstenaar. Dus het is heel fijn. Want hoe lang heb jij, zeg maar, hoe lang ben je niet in Friesland geweest? Oh mijn god. Moet ik even vertellen? Hoe lang heb je omgestuiterd? Ik hoef niet op een jaar nauwkeurig. 30 jaar of zo? Wow. Nee, langer. Ja, zo. Ja. Nee, ik ben niet 40. Dat kan niet, hè? Nee. Maar iets minder. Ja, maar goed, echt vrij lang. Echt lang. Ja, echt lang. Veel gedaan, films gedaan. Ja, kleine dingetjes, maar ook wel prijs voor beste actrice gekregen met 48 Hour filmfestivals en zo. Meerdere, was er heel erg tof. En nu, ik ben eerst even helemaal tot rust gekomen in Friesland, de dingen een beetje losgelaten. En nu gaat de energie weer stromen. 21 juli staan we met de Singer-Songwriter Festival in de finale. Friese Singer-Songwriter Festival. Op Olde Treien in Farmfest. Superleuk. Oh, dat is gaaf. Hè? Ja, dat is echt heel gaaf. Dat is hartstikke leuk. Vandaar met z'n tweeën, Michel. Eigenlijk zou ik hier met z'n drieën staan. Met andere woorden, daar zit ook wel een beetje je ambitie om met een combo, met je band, met muzikanten weer iets van een creatief leven op te bouwen. Ja, dat vind ik wel het allerleukste. We hebben dus een accordeonist, die speelt ook sopraansax. Dat is super mooi. En het enige euveltje is, zij wonen in Amsterdam, dus een eindje weg. Dus als ik een oproepje mag doen, ik zoek ook nog muzikanten in Friesland. Ik wil graag met hun blijven spelen in Amsterdam, dat is fantastisch. Ja, maar ik snap het organisatorisch soms... Organisatorisch is het ook heel fijn om hier af en toe gewoon wat leuke mensen om mee te spelen te hebben. Wat voor muzikanten? Hetzelfde contrabas? Ja, contrabas heel graag, maar violist mag allerlei soorten. Als het maar past. Gitarist mag er ook bij, hoef ik zelf niet te spelen, is ook altijd leuk. Dus ja. Nou, goed dat je terug bent, want dan kan ik jou vaak uitnodigen. Want je maakt mooie liedjes en dat ga je nu ook weer laten horen. Welke ga je doen? Ja, dankjewel. En we gaan een restje doen. Oké. Live in Noorderwind. Ik slaap tussen de restjes, want de restjes zijn voor mij niet meer nodig, overbodig. Dus ik krijg de voogdij over restjes, oude pannen, restjes lakens en gordijn. Dat wiebelige krukje en een half blikje tonijn, maar die is al over datum. Dus die gaat aan mij voorbij, net als het leven dat ik met jou heb. Je zet het zo opzij. Ik ben een restje, ik ben een restje. Een restje van jouw geschiedenis. Ik ben een restje, ik ben een restje. En restjes worden niet gemist. Jouw restje met verhuisdozen ligt stil onder mijn bed. Mijn bed dat gisteren nog van ons was, dat wij neer hebben gezet. Maar die past niet in de wagen, dus je geeft het bed aan mij. Met jouw doorgelegen stukje en 1 kussensloop erbij. Ik denk wat ruimte in ons bed is ook wel prettig voor een keer. Maar zonder kat die mij bespringt is ruimte niet zo prettig meer. Ik ben een restje, ik ben een restje. Een restje van jouw geschiedenis. Ik ben een restje, ik ben een restje. En restjes worden niet gemist. Nu jij alles hebt verminderd, weggehaald, gereduceerd.
Rest mij enkel nog te zeggen. Ik weet wat jij probeert. Jij kunt mij afschrijven, verbannen, tot er niks meer van mij rest. Maar je wil stiekem wat anders. Dit is gewoon jouw laatste test. Jij vraagt me, wil je voor me strijden? Kom dan mee en voor altijd. Kom alsjeblieft achter mij aan en toon mij je dapperheid. Hou me vast en heb me lief. Het is mijn grootste stommiteit als ik jou zou laten gaan met mijn onverschilligheid. En dit laatste restje hoop raak ik nooit meer kwijt. Ja, fantastisch. Sarah, straks doet ze nog een nummer hier in de studio. Gaan we het er nog even op. Maar eerst maar even Mukpop, want die man, je moet de handen wel heen of net, Jorrit? Ja, drokkend opbouwen. Ja, zeker. Dus, maar ze hebben schaamteloos reclame. Wat gaat er morgen al in je barn, jongen? Morgen, ja, wacht, beginnen we. Mooi festival, Mukpop in Jorwert. We beginnen met band de Voskofs. Dan de Jorwert band de Mop. Dan Fuck, die ik al heel vaak spelen had op Mukpop vroeger. En dan sluiten we allemaal de Suskes. En we hebben een mooi smoekplakje gecreëerd daar. Maar alle keer hekken eromheen, maar rietmat en ik. Dus ja, het hartstikke gezellig. Dik feest. Ziet je, straks net Twan praten we met je beiden nog even met je trein even over wat je stiert. Want je stiert een platenspeler. Wat leidt daarop die platenspeler? Dat was dus enige singeltje die wordt maken. 4-3 hierin. In de 10 platenspeler. Ja, die is van mij, ja. En dat singeltje, ja, hij slaat volgens mij net uw oor. Nou, ik heb 2 maanden om. Hier is een dikke kras in. Ja, precies, ja. Maar hij doet het wel. Dat je eraan even wat verdraaien, maar we hebben waarom in de tijd. Frans, kijk maar, hoe is dit voor jou, jongen? Dat Mukpop ooit opzet natuurlijk, met een soort vrijwilligers. En nu komt alles erboven natuurlijk. Nou, alles erboven. De herinneringen al. En ja, dat bedoel ik. En de mooie dingen. En ja, je beschouwt het ook weer als een soort echt een reunie, hè? Dat is ik succes, hè, met Waterak. Ja, dan pak je een mooie oer, toch? Ja. Ja. Nou ja, daarom, hè. Wij 4 jaar later. Hè? Ja. Mooi man, wordt een mooie dag dus. Voorspelling me in ieder geval dat het droog bloedt. Dus dat is het belangrijkste natuurlijk. Het terrein is mooi omgekleid. Net stinnen maar erheen. Dat zou ik zeggen, ja. En ik verwacht je al die 24 lijn of lange lijn ik best binnen. Dat zeg ik weer binnen. Ja. Ben er nog kaarten te kip? Er ben nog een kaart, ja. Hoe kun je meestal die keepje? Via online of aan de kassa nog. Ja, want Jos kan t-shirts, je leidt het net. Daarom. Ja. Het doet er alles aan. We praten straks verder om Mukpop met de beide heren en de platenspeler. Nou Jorrit, kom maar goed hè? Wat gaan we er mee zeggen? Dat dit is het eerste festival hè? Ja. Ja, nou, we zullen het na weekend hoe het weer in ieder geval. Succes morgen. Dankjewel, kom goed. Straks meer over Mukpop. Ik geef naar Il Valley. Ze stellen alweer klaar voor in ieder geval hun laatste nummer van Joert. Hoe heet die? Messing with my mind. Live in Noorderwind. Passion, some love to get me through. Meanwhile, I'm sitting here feeling all alone. Well, I know I'm not, 'cause I'm surrounded by beautiful souls, beautiful souls, beautiful souls, beautiful souls, beautiful souls. Beautiful souls.
with my mind, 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 with my Hey, haha, fantastisch. Jullie zijn een leuke band. Bij deze moet ik dat even sissen. Ik wens je heel veel plezier met de festivals. Bedankt. Single, nou dat horen we dan wel wanneer die officieel uitkomt. Je hebt nog geen datum dus, begrijp ik. Nee, nog niet bekend. En ik wil jou ook heel erg bedanken dat ik hier mag spelen. Nou, bij deze. Met één voorwaarde, dat je gewoon eens een keer terugkomt met de hele band. Ja, doen we. Zullen we dat afspreken? Ja, zeker. Ja. Il Valley. Volgen fanatiek Facebook of site, of waar moet ik mensen even heen sturen? Ja, ik heb gewoon een Facebookpagina met een artiestenpagina, gewoon onder de naam Il Valley. Il Valley met een Y aan het begin. Ja, precies. Dankjewel. Succes, tot de volgende keer. Il Valley, live hier in Noorderwind. Ik ga weer even naar Sarah. Hi Sarah, hoi. Hey, hoi. Nog plannen voor het weekend? Ja, morgen speel ik in Leeuwarden voor Never Ending Orchestra. Oh, dat is een geweldig project. Heel erg leuk. Culturele hoofdstad. Ja, culturele hoofdstad, inderdaad. Wat vind je? Je bent nog niet zo heel lang terug in Friesland. Wat vind je van dat hele culturele hoofdstadverhaal? Ik vind het heel tof, want het heeft gewoon als voordeel dat er enorm veel energie richting cultuur gaat. En alle ogen daarop zijn gericht en mensen heel erg open gaan. En er ontstaat veel meer ruimte nog voor, dus dat is fantastisch. Kan nooit genoeg. Nee, kan nooit genoeg. Nee. Absoluut. Plannen voor de komende tijd of vakantieperiode daarna weer oppakken? Ja, gewoon rustig doorbouwen. Rustig doorbouwen en komend jaar een cd maken lijkt me wel erg fijn. Gewoon mooie opnames gaan maken. Nou, net zoals met Il Valley, gewoon terugkomen hier ook, hè? Zullen we dat zeggen? Ja, terugkomen hier, zeker, ja. Maar nog één nummer graag? Ja, nog één. Ja, in het kader dus van culturele hoofdstad en land van taal dachten we, we zijn ook internationaal georiënteerd, dus we doen een nummer in het Vlaams. Daar ben ik altijd voor. En hoe heet het? De Teen. Sarah Seuterman, live in Noorderwind. De Teen alleen. 's Avonds voor het slapen gaan, hupt de Teen uit bed. Hij kruipt door het sleutelgat de trap af naar beneden. Type, type, tip, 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 type, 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 de straat op. De Teen gaat zo de straat op, over de stoep, de kasseien, door de goot, over een bruggetje, komt dan op een plein, een magistraal plein, dames en heren. En prompt staat hij voor de kathedraal. Dan glipt de Teen het kiertje van de deur door van de kathedraal om nog even bij Maria, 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 Maria te kriebelen. Kito, kito, kit, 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 kito, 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 En wanneer de Teen dan uitgekriebeld is, dan bidt hij bidt. Heere Jezus, mag ik alsjeblieft morgen weer hier komen, morgen weer hier zijn, alsjeblieft, alsjeblieft. En Jezus zegt altijd, ja, natuurlijk. Ik ben altijd overal, dus waarom zou u niet elke dag op één en dezelfde plek mogen komen, Teen? Ik zie u morgen, het is goed, adieu. Dan glipt de Teen weer terug onder het kiertje van de deur door van de kathedraal, het plein op magistraal, over het bruggetje, door de goot, de kasseien, de stoep op en dan tippel, tippel, tap, omhoog. Door het sleutelgat en hij voegt zich bij den anderen.
Het is tijd om te slapen, hè? De teen moet ook slapen. Dus hup, terug het bed in, voeg je bij de andere teen. Het is mooi geweest. De teen. Dankjewel. Sarah Seuterman. Ja, ik kom even uit de hoeken van de studio bij, want we hadden zo'n beetje pluggen die shitten eruit, kabels die hoorden mee op. Maar nu schiet ik dat softwarematig alles stilheid qua studio hier. Hè. We zien wel of we nieuws krijgen. Ja, dat was jammer. Dat vorige nummer heeft een heel mooi gitaarspel. Maar ik heb gisteren een supermooi, supergoed nieuw snoer gekocht. Ja, die lag er natuurlijk uit. Dat heb je dan, hè. Dus ik weet niet wat jullie gehoord hebben, maar het was vast ook mooi. En ik vond het wel een mooi liedje. En dat is gewoon een goede smoes om jou weer na de zomer uit te halen. Maar wij hebben vanmiddag, jouw grote Ierse vriend, dat ging ook al mis bij ons. De microfoon die ging kapot. En we hebben nou allemaal softwarematige dingen die vastlopen. Maar dat kan mij allemaal niks schelen. Ik hoop jullie weer te zien. Dankjewel Willem. Blijf lekker omhangen. Goed jongens. Dit wie de eerste uren van Noorderwiel Live. En of we 4 uur helden, we sjoggen het wel.